welkom bij het Spoonkpodium. Vandaag in onze uitzending van Katoen en Water. 600 jaar stadsgeschiedenis in een musical. Met schrijver Laurens ten Den en hoofdrolspeelster Merel. En zij zingt vandaag de titelsong voor het eerst op televisie hier op het Spoonkpodium. Verder hebben we André Manuel. Hij wandelt graag en veel. Ja, en wat moet je dan doen? Ondertussen nadenken over nieuwe liedjes. Hij is op weg naar 90 liedjes over steden en dorpen. En hij vertelt daar zo meteen over. En hij speelt er één. En natuurlijk Erik Nijmeijer. Wat heb jij in petto over ons? Ik ga het hebben over Carl Jung. Grondlegger van de psychologie. Want jij bent ook psycholoog. Dat weten maar heel weinig mensen. Ja, ik was zelf ook bijna een beetje vergeten. Maar ik ben het nog steeds. En Carl Jung is mijn held. En ik ga uitleggen dat er zonder hem geen Disney bestaat. En je gaat een liedje zingen. Heb jij André gecharterd voor dit stukje? Nee, ik heb hem vandaag ontmoet. Zo gaat dat, hè, met artiesten onder elkaar. En nu gaan... Ja, dat is echt waanzinnig. En nu gaan jullie samen wat spelen. Ja. Wij hebben het eerst even over Carl Jung. Ja, welk liedje ga je spelen straks? Soulshine van de Allman Brothers. Ik moet daar steeds van huilen, van dat liedje. Ja, nou, dat is ook een beetje de bedoeling, denk ik. Dus als dat lukt vandaag ook weer, dan is mijn plan geslaagd. Wat heeft Carl Jung met Soulshine te maken? Nou, van alles, maar dat is een beetje moeilijk uit te leggen. Dat ga ik toch proberen. Ja. Carl Jung, ken je hem? Het is een psycholoog. Het is een psycholoog, een van de allereerste grondleggers. Hij was een leerling van Freud. Dat wist ik niet. En je moet je voorstellen, dat in die tijd was er nog niet zoveel psychologie. Er waren wel wat psychiaters die pillen in mensen stopten en met van die ijzeren pen op het hoofd zetten. Maar fatsoenlijke psychologie bestond nog helemaal niet. En hij heeft zich eigenlijk heel goed verdiept in... Hij was een ontzettend slimme man. Hij heeft zich verdiept in allerlei verhalen, mythes uit andere culturen. De Griekse, Egyptische, nou ja, allemaal zelfs culturen waar ik nog nooit van heb gehoord. En eigenlijk kwam hij tot de ontdekking dat er altijd dezelfde verhalen worden verteld. Eigenlijk, je hebt maar een paar verhalen en die worden eigenlijk steeds meer. Waar we het over hadden, Romeo en Julia. Precies, dat is er één. En ja, dan heb je de West Side Story en wat, hoe heet het tegenwoordig weer? Ik bedoel, dat, ja, dat gaat maar door. Ja, de goede en de slechte. Ja, en hij had eigenlijk 12 archetypen die hij daaruit haalde. Je hebt altijd de wijze oude man met een lange baard. Dat zie je bij Harry Potter. Maar Asterix heeft ook zo'n... Dus eigenlijk door alle culturen. Ja, dus het gaat niet alleen om muziek of films. Maar bijvoorbeeld Disney... Die leeft daarvan. Het is altijd zeer Jungiaans wat Disney doet. En dat is hartstikke leuk om te kijken. En wat heeft Jung dan voor jou betekend? Nou, ik vond überhaupt psychologie leuk door Jung. Dacht ik, maar nu snap ik... Je snapt veel sneller wat nou eigenlijk psychologie betekent. En hoe diep dat gaat. Want, en maak je dan nu dan de link naar Soulshine, zeg maar, je zieltje, diegene die je diep van binnen bent? Nou, precies. Wat Jung eigenlijk zei, die ging daar veel verder mee dan alleen het identificeren bij films. Die zei ook van, kijk maar eens naar films, daar gebeurt het ook altijd. Het gaat om de transformatie. Dus jouw ontwikkeling ligt altijd op een plek waar je het liefst niet naar kijkt. Dus de ridders van koning Arthur gaan het diepste bos in om de heilige graal te vinden. En Pinocchio haalt zijn vader diep uit de zee in een walvis. Kun je nagaan hoe diep die moet zoeken naar jouw levensopdracht. En dat zie je bij Harry Potter ook. Het is allemaal heel duister en moeilijk, maar het maakt wel hele gave. Maar daarom is dit liedje films ook zo mooi. Ja, daarom vind ik hem ook mooi. En jullie hebben nog een gitaar geregeld. Ja, Huygens hier tegenover. Ik wil zo van harte aanbevelen. Ja. Ja, nou, zet hem op, jongens. Ik ben heel benieuwd. When you can find the light guides you through its cloudy day. When the stars ain't shining bright, feel like you lost your way. When the candlelight of home shines so very far away. We got to let your soul shine, just like my daddy used to say. Gotta let your soul shine, it's better than sunshine. It's better than moonshine. It's damn sure better than rain. Now people don't mind, we all get to feel this way sometime. You gotta let your soul shine, shine through the break of day. I grew up thinking that I had it made, was to make it on my own.
But life can take the strongest man, make him feel so all alone. Now sometimes I feel a cold wind blowing through my aching bones. I think back what my daddy said. He said it's darkest just before the dawn. You gotta let your soul shine, it's better than sunshine, it's better than moonshine, and damn sure better than rain. Hey now people, don't mind, we all feel this way sometimes. You gotta let your soul shine, shine till the break of day. Sometimes a man, he can feel his emptiness, like a woman robbed him of his very soul. A woman too, God knows, she can feel like this. And when your world is cold, you gotta let your spirit take control. You gotta let your soul shine, it's better than sunshine, it's better than moonshine, and damn sure better than rain. Hey, now people don't mind, we all feel this way sometimes. You gotta let your soul shine, shine till the break of day. Baby, let your soul shine, shine till the break of day. Oh, wow! Woe! Woe! Dit was het weer. Spunkpodium voor deze keer. Tot volgende week.